is niet genoeg wat ik doe. Ik moet meer doen. Nog meer. Ze horen bij elkaar. Je loopt nog steeds in die dwaze jas. En met dit weer. Ja, ik dacht dat het kouder zou zijn. Of misschien zou gaan regenen. Regenen? Het regent hier nooit in deze tijd van het jaar. Het dorp en de omgeving zijn nu juist op zijn mooist. Oh ja, heel ontzettend mooi. Nog altijd even stil. Geen mens op straat. Wat dat betreft verandert er hier nooit wat. Veranderen? Wat zou er moeten veranderen? Je bent al helemaal een stadsmens geworden. Als jij geen lawaai om je heen hebt, dan word je onrustig. Wat was dat voor een brief die je ging posten? Brief? Wat voor brief? Ik weet van geen brief. Mij natuurlijk niet te vertellen wie je brieven schrijft. Je bent oud en wijs genoeg. Je mag het gerust weten. Ik had iemand beloofd te zullen schrijven. Een vriendin. Een vriendin? Ik dacht dat jij nog niemand kende in de stad. Dat je daarom maar weer een keer thuis was gekomen. Maar ook hoor dat je al vrienden hebt in de stad. Zelfs een vriendin. Ze woont niet in de stad. Ze woont hier, in het dorp. Hier in het dorp? Wie? Mevrouw Brijkers. De vrouw van de arts? Hoe ken je die? Ik heb met haar kennis gemaakt in de Schouwburg. Zou ik nu vast een kaartje mogen, alstublieft?
Was u zo vriendelijk? Huh? Was u zo vriendelijk? Ik was zo vriendelijk, ja. Bis du wolltest bei mir bleiben, musst mir deine Seele schreiben, muss ich Himmel, Dick und Hölle sein. Oh Lola, so bin ich gebaut, oh Lola, auf Hals. Küss mich, oh küss mich, den Bären bis den Küssen, küssen kann, oh Bären. Oh Lola, so bin ich gebaut, oh Lola, auf Hals. Küss mich, oh küss mich, den Bären bis den Küssen, küssen kann, oh Bären. Prachtige voorstel. Ja, ik vond het heel plezierig aan. We moeten trouwens gauw weer eens gaan eten. Wat vindt u? Oh, dat is een goed idee. Ja, Misschien zondagavond? dat is moeilijk. Dan heeft mijn man net weekenddienst. Dat is wel veel. Dan zullen we zonder hem moeten. Wat vindt u van Oud-Holland? Tot ziens. Goedenavond. Ik hoorde dat u advocaat bent. Bent u niet die jongeman die daar net zo voordrong? Ik moet dezelfde kant Je op moet je en ik... plaats weten, jongeman. Die plaats weten, dat is heel belangrijk. Ik dacht gewoon, misschien kan ik Daar is meerijden. onze taxi.
Dank mevrouw voor de advocaat. Kijk eens, wat een prachtige rozen. Van wie komen die? Er is geen kaartje bij. Ze zijn voor jou. Als er geen kaartje bij is, zijn ze voor ons allebei. Ik ga even wandelen. Wat is er aan de hand? Niks bijzonders. Waar is het briefpapier? Ik heb een wandeling gemaakt met advocaat Raven. Ik heb een afspraak met hem gemaakt. Ik ga morgenavond met hem dineren. Voor mijn rekening.
Ik stel voor dat we het veilig ik wil nu even afwisselen. Ober. De rekening gaan. Er is al voor je afgerekend, meneer. Hoe kan dat? Die meneer heeft voor je afgerekend. En hoe was het? Oh, een braspartij. En, is hier nog iemand geweest? Waar? Hier? Wie zou hier nou geweest moeten zijn? Ik ben gewend om de avonden alleen door te brengen. Wat doe je vreemd? Heb je soms gedronken? Je zou beter naar je bed kunnen gaan.
Om u eraan te herinneren en om het goed in uw hoofd te prenten, verklaar ik dat ik me vanaf vandaag zal onderwerpen aan verschillende verstervingen, vasten, etc., tot u zich volledig aan de advocaat hebt gegeven. Volledig. Welke woorden moet ik gebruiken om u duidelijk te maken dat het een noodzaak is, een plicht, een heilig moeten? Wet is wet. Ik begrijp het niet. Wat bedoelt zo'n jongen? Ach, die jongen is gek. Gek? Obscene. Alsof er iets tussen ons zou zijn. Hoe komt die man erbij? Het is beter dat we elkaar niet meer zien. Voorlopig. Ja. We moeten geen overhaaste besluiten nemen. Het is toch te gek dat zo'n jongen... Laten we daar morgen nog eens rustig over praten. Waar? Hier. Goed. Hé! Wat heeft dat te betekenen? Wat moet je van mij? Waarom loop je me al dagenlang achterna? Als dat zo doorgaat, jongetje, dan maak ik er werk van. Ik weet het niet. Ik probeer alleen maar aardig voor je te zijn. Mevrouw Breiters? Hallo? U moet het doen. U moet het doen. Hij heeft haar! Hij heeft haar! Hij heeft haar!
Weet je zeker dat het goed is om nu weg te gaan? Kan ik echt niets meer voor je doen? Maak je vooral geen zorgen over mij. Ik wil binnenkort een tentamen doen. De advocaat vertrekt morgen. In het geheim. Dat weet ik. Hij gaat naar een klein plaatsje aan zee. Ik moet hem achterna. Kom gauw weer langs voor een paar dagen.